Het wordt al een prachtige dag met flink wat zinnen en natuurlijk een noffelijke temperatuur. Maar morgen wordt het volop simmerwaar, met simmerwarmte. Wat dichterbij, joen en vannacht, de verwachting. Joen en vannacht nog altijd een flinke opklarings, ik wil eens een beetje bewolking en de temperaturen 6 tot 9 graden. De legere temperaturen in het zuidoosten, oosten van de provincie, de hegere temperaturen aan de kust en in het watergebied. En de wind, ja, die zal zwak of matig wezen, zie ik het staan gewoon meer het zuiden en het zuidesten op. En dan gaan we terug naar morgen. Ik zei het al, een simmerdag. Een simmerdag met flink wat zinnen, een beetje bewolking, maar het stelt net al te volle voor. En de simmerwarmte, 20 en 22 graden, misschien in het zuidesten nog een graadje hoger. En de eilonen zat tussen de 18 en de 20 graden, die toch heel goed mooi, gemiddeld zo'n 9. Prachtig waar. En de wind, nou die is matig en vrij krachtig. Die komt uit zuid- en zuidwestwaai. Die vrij krachtige wind, vooral in de midden. En dan morgen is het nog altijd warm, maar zo'n 19 of 20 graden om een uur wacht in. Kunnen we boeten zitten. En dan terug naar de orendagen. Wichtig natuurlijk. Allereerst het tongetje. Zo'n 20 graden, nog een warme dag. Eerst zinnen, letter meer bewolking. Correct droeg houden we, denk ik. En dan, ja, Koninginnedag. De maand die buien, de midden waarschijnlijk droeg waar, maar zinnen en een temperatuur om er bij de 15 of de 16 graden in. In de joentijd waarschijnlijk alweer rein. En sneeuwen, een paar buien en dan wordt het al hier nog wat koeler. Maar ja, dat past bij deze tijd van het jaar. We moeten morgen maar weer even in het waarsje.